Brennen, Leugen Omnibus 1 Hermik, Isabella 1 Lofgedicht tot de Heilige Maagden Heilige Maagd Rozenweer, zoete geur, groot geheim U bracht mij naar het huis van Zwijm, waar uw rozenkoeken bloeien Waar de grote lelies staan. U bracht mij naar het paradijs. In uw wil wil ik gaan. O heilige maagd, rozenweer, zoete geur, zachte liefde, ogenkleur. Als uw flessen van bosgeur zich openen, dan dansen herten in het rond. Bij uw geheim wil ik zijn. Heilige Maagd Isabella, zoete droom, zoete morgen, waar ik naar verlang. U doet mijn gordijnen open en de geluiden der vogels lokken mij steeds weer tot zachte dromen. Heilige Maagd Isabella, o oh zacht geluk, u bracht mij uw harp en harlekijn. Uw nachtspelers, zij zijn er weer. Om mij mee te nemen tot uw eer. Zij brengen mij tot pril geluk. In lentedagen zie ik u, uw harpen staan waar wonden waren. Diepe wonden bracht u mij als door een vriend geslagen. U liet uw tranen zien, u tuchtigde mij reeds vroeg. U bracht mij rozenkoeken in de winter, uw paarden vonden mij in de nacht. O! Heilige Maagden der Liefde. Uw harpen staan, daar waar wonden waren, nu speel ik voor uw troon. U maakte de schelle tonen in mijn ziel tot bellen van u. Toen zware stemmen mij verschrikten, u was daar, met zachte bazuin. Toen harde stemmen mijn schepen lieten zinken, uw vissen des Hemels waren daar. Om liederen te verdrijven. U bracht mij tot het huis van stilte, Heilige Maagd Desirée. Uw gouden koorden brachten mij daar, Heilige Maagd Desirée, groot geheim, Nachtlatijn, hoop in gouden liefde. Om met u te zijn is als baden in de gouden nachtfontein. Uw glorie zoekt mij steeds weer op. Uw woorden drijven mij naar diepe stilte. U fluistert zacht, totdat ik baat in rozenacht. Met dromen in uw linkerhand, u komt tot mij, u neemt mijn hand. Uw glorie leidt mij en draagt mij over woeste zeeën. Met u te zijn is beter dan met een mens. Uw huis van stilte ademt in mij en diepe rozenpilaren. Brengen een boodschapper tot mij. Waarom ben ik nog steeds zo jong? Ik verlangen naar uw wijsheid te dragen. U tuchtigt mij met kennis. U doorstak mijn parelen met pijlen der liefde, om hen om mijn hals te hangen. Het reenjong in uw geheim. U bracht mijn parelen der liefde op een stenen altaar doorboord. U hing ze door mijn haren en verzegelde mijn voorhoofd. U sprak tot mij in nachtlatijn en liet mij dalen in de putten der nachten door uw zoete rozenkoeken. 2. Gebeden en beleidenissen tot de Heilige Maagden Heilige Maagd Isabella, waak over onze zielen. Geef ons de eeuwige koorden om tot u te komen. Opent uw heilige weg, een heilig pad vol vreemdelingen. Heilige Maagd Isabella, waak over onze zielen. Schenk uw woord tot een doorgang over bruggen. Laat uw dalen vol van liefde zijn. Heilige Maagd Isabella, schenk ons uw geest als een glorie van boven. Heilige Maagd Desiree, laat ons niet in zonde glijden. Genees ons afvalligheid en schenk ons uw liefde. Draag bij, aan onze eeuwige groei, in de veiligheid en rust van uw beminnelijke schuilplaats. Onder de putten heeft u het neergezet. Wij komen tot u in bewondering. Wij sluiten onze ogen en denken aan u. Aan u, die ons leven schonk. Aan u, die ons opzocht in onze kerkers en putten. En leidde ons tot de diepere weg. Van onderen kwam u. Laat ons dan dichterbij komen. Heilige Maagd Rozenweer. Neem ons op in uw liefelijke hand en zet ons in uw koninkrijk neer, in uw paradijs waar wij in vrede kunnen leven. Uw paarse en roze vlammen is als verkoelend stoom van uw liefdeswoorden. Genees ons en leer ons. Dank u dat u tot ons bent gekomen. Ja, diep in uw putten zonken wij, totdat u ons nam tot de dieptes van uw koninkrijk. Op de bodem van onze putten vonden wij uw weg. Heb genade en leid ons, neem ons mee. Heilige Bosmaagd, u, wij hebben uit uw rivieren van hel gedronken en gij hebt ons de gouden vlam gegeven. Tot het groene goud leidde gij ons en gij maakte onze werken schoon en zuiver. Uw lieflijke geuren stromen uit de bosflessen en gij... Hebt uw broodbrokken in kruiken tot het voeden der wilde beesten. Heilige Veldmaagd Saratus, Gij bent mijn grote liefde. Overstroom mij met uw gloed, een bloeiende, groeiende ochtendvloed. Ik gloei wanneer Gij mij aanraakt. Ik sta in brand wanneer Gij aan mij denkt. Ik kom altijd tot uw poorten. Ik ben nog nooit zo diep geweest als nu. In de dieptes van uw bloemenvelden. Kom nu en doe mijn diepste verlangens ontwaken. Bloemen verwelken, zij groeien op mijn hoed om voor altijd het geluk te aanschouwen. De glorie van de gloed, de moedergloed. Zij heeft mij op rivieren genomen. Tot dit paradijselijke eiland. Zij is de veldmaagd, Saratus, de heilige. Overstroom nu ook mij. Vergeet mij niet wanneer je schrijft. Laat mij binnen in uw koninkrijk. Ik ben gemaakt aan u gelijk. Zij hebben mij stijf gespoten met het schuim des velds. Saratus, waarom hebt gij mij geslagen? Zwaartuchtigd zij haar helden. In haar manden draagt zij hen tot de wolven van de oude dagen. Zij hebben mij zo koud gemaakt, maar er is een vlam in mij. Die waakt de vlam van de heilige veldemaagd. O, oh, Saratus! Bescherm mij tegen de kou. Mijn hart is zo koud. Ik ben als een blok hout. Tot Saratus mij kust. En dan ontwaak ik tot hartelust Dan voel ik alles in mij branden. O Saratus, waarom hebt gij mij geslagen? Tot haar dieptes ben ik gevlucht. Want de vijand zat mij achterna. Nu heb ik haar gekust. En vele zonden bedekt. Haar genade zocht ik. Haar huis bouwde ik. Nu heeft zij mij gezien. Ik ben een koningszoon. En in haar heb ik mijn troon. O Serratus, waarom hebt gij mij verlaten? Steeds zoek ik naar u, steeds droom ik over u. Vaak kan ik er niet van slapen. Het maakt mij zo moe. Waarom hebt gij mij geslagen? Heel mijn leven geef ik u. Waar moet ik anders naartoe? Zij zitten mij op de hielen. Tot u kan ik vluchten. In veiligheid kom ik, maar ik kan uw huis niet vinden. Onder mos en bloemen zal het zijn. Nog steeds slaat gij mij. Hoe lang zal het nog duren? Neem mij aan, ik ben een arme bedelaar. Te zwak om tot u te komen, maar te sterk om door de vijand te worden weggenomen. Neem mij aan, ik ben een arme bedelaar. Ik kan uw huis niet vinden, alles stroomt van mij weg. Toe, leid mij. Breng mij terug op het pad en bedek mijn zonden. Ik hoor uw stem in de verte, bij de avondkoelte verlang ik naar de rust, maar gij laat uzelf niet kennen. Ik wacht op u. Kon ik maar uw wonden begrijpen? O, tedere snaar, gevoelige blik, als op een kaart getekend, als aan een woning vastgeketend, kon ik uw wonden maar begrijpen, ik wil ze graag voelen, als een woning onder de bloemen. Ze hebben mij stijf gespoten, ze hebben mij bedrogen en daarom vlucht ik tot u. Ik ben nog niet tot uw woning gekomen, maar stil en stap voor stap zal mijn droom uitkomen. 3. Ode aan de dwaze maagden. Heilige maagden van het woud, heilige maagden van de vulkanen. Hebt gij mij ooit gehoord toen ik tot u bad? Hebt gij mij ooit gezien hoe ik naar u verlangde? Mijn hart bonste reeds. toen ik jong was in mijn hoofd. toen ik gedichten tot u zond. Gedichten der liefde. van volwassen taal. Maar gij hebt mij tot de wildernis gezonden. Heilige maagden der bergen. Heilige maagden van de zon. heb medelijden. wanneer ik tot u kom. wanneer ik in uw nabijheid. een verkeerd woord uitspreek. straf mij niet te zwaar. Ik ben jong. En onhandig van hart. Werp mij niet van te hoge bergen. Ik kan niet vliegen, mijn vleugelen zijn nog klein. Gooi mij niet in te diepe zeeën, want ik kan niet zwemmen in zulke woestenijen. Denk niet dat ik sterk genoeg ben de haaien te bevechten. Ik ben nog jong en zwak, straf mij niet te zeer. Denk niet dat ik wijs genoeg ben filosofen te misleiden. Ik ben nog een kind, teer en hulpeloos in de woeste. Hand der aarde, heilige maagden der zeeën, ik zie naar u uit op mijn torens, laat me weten wanneer gij wilt spreken. Ik ben uw spreekbuis, als het aarde een vat, vorm mij als klei, maak mij sterk in uw hand, maar gij hebt mij enkel zwakheid gegeven. In een droomwereld verkeer ik nu, ik ben te zwak om op te staan, gij heilige maagden der nachturen, gij hebt mijn hart verkleind, mijn voeten gebonden. Een woesteling ben ik nu, op mijn reis heb ik nooit rust. U wilt mij tot uw dieptes lonken. Leer mij uw wonden zien, zij genezen niet snel. Ik ben genaderd tot de vulkaan. Gij dan spreekt als de draak, maar gij hebt het hart van een lam. O, heilige maagden der daguren, gij die de duistere lampen draagt, gij dwaze maagden, gij zijt wijs van binnen. Want gij hebt de duisternis liefgehad boven het licht, en daarom zijn uw lichten gezuiverd. Gij dan, die de duisternis heeft verkozen, ook hebt gij de daguren gehad. Zo zijn dan de dwaze maagden heilig, want zij hebben het verborgene liefgehad. Zij hebben dan door hun dwaasheid ook het wijze gekregen. Dwaze maagden, vorm mij in uw hand, maak mij in zwakheid sterk. En in dwaasheid wijs. 4. De Dwaze Maagden der Uren. Dwaze maagden, gouden fontein. Van reine wateren. Van zuivere wateren. Komende vanuit de duisternis. Door u zo bemind. Als een kostelijke vriend. Dwaze maagden, teder woord. In zwakheid bent gij gekomen. In sterkte bent gij opgekomen als een schone zwakte als een wijze zwakte bracht gij sterkte tot het woord geen huis te hoog geen brug te lang gij gaat altijd voort dwaze maagden luchtfontein bij de nacht latijnen te zijn was u meer waard dan een gouden kroning was u meer waard dan het daggevrein? avonturen hebt gij niet gemeden door de nacht bent gij gegaan dwaze maagden tot de duisternis bent gij gegaan, Het verborgene niet gemeden, Gij hebt een plaats vooraan. Kom, voor mij weg tot het verleden, Kom, laten we tot de oermaagden gaan, In de diepste duisternissen leven zij, Zij hebben een plaats vooraan. Dwaze maagden, gouden geluk, Voer ons door de donkere dagen, Leer ons u beter te kennen. En laat ons tot de uurmaagden gaan. Dwaze der uren, wij komen tot u. Wij houden van uw vuur, o kandelaar. De jaren zijn verstreken, maar gij bent nog steeds daar. Wij drinken van uw stem. U bent de nachtwaker waarop ik bouw. Ik slaap in rust en in geborgenheid, wanneer gij uw vleugelen over mij spreidt. Alika. 1. Smeekbede tot Alika. Ik kan je niet meer zien. Je bent te ver weg als een koningin op haar troon. Ik kan je niet horen. Je stem is zo ver weg. Ik hoor alleen wat gefluister. Maar wie is het? Ik weet het niet. Is het uw boodschapper of is het slechts de wind? Dwaze maagd Alika, heilige maagd, wijze maagd van binnen. Gij komt overal te laat. Waarom laat gij ons gillen? De doden zijn al gestorven. Wij lijden pijn, geen boodschapper tot ons gezonden. Duizemaagd Alika, waarom hebt gij ons weggeduwd? In duisternis zoeken wij u. maart, neem ons mee, straf ons niet te luid. Neem ons mee tot u, neem ons mee tot u. Wij lopen tegen muren op, wij kunnen niets beginnen. Onze stem ketst telkens terug ten dode opgeschreven en gij komt altijd te laat gij bezoekt ons in de hel Dwaze maagd Alika wij bonsen op uw poorten maar u wil alleen de morgen laten overstromen kom snel en straf ons niet te luid wij waren jong en onhandig maar wij groeiden op als rozen neem ons aan u hoeft niet te glimlachen. Een zorgzame blik is ons genoeg. Ik heb duizend rozen in mijn mond, zij spreken allen van liefde. Tedere woorden tot u, dwaze maagd Alika. Met dwaze maagden zult gij rozen beminnen, met bloemen spreken. Het licht breekt eeuwig door in fluisteringen. Straf ons niet te luid. Zij kennen hen niet, die geesten bezweren. Zij kennen hen niet, de zachtpaarse Wevers der watervallen en rivieren, tot de taal der trompetten, tot de bloemenkorsetten, tot het genadige licht vlucht ik, tot de liefde daalt in tedere grond, waar de adem van het vuurnood mij overstroomt. Zij liet mij glijden in haar handen, liet mij dalen door haar licht, tot een overvloedige morgen, die streelde mijn gezicht. Ik daal nu dieper in bloemengrond door bloemenbuizen, tot de altaren van haar verstand. Wat moet ik doen? Leid mij, doorgrond mij en ken mij, o dwaze maagd Alika. In jou zijn de poorten open, maar hoe kom ik daar? Hoe ken ik jouw hart? Door smart, mijn liefste, kom ik tot overig land. Is daar dan geen andere weg? Moeten wij voor eeuwig lijden? Is daar dan geen andere poort, Alika? Toe, vertel me. Is tijd te overbruggen? Toe, red ons uit de klok en breng ons tot de kast waar wij kunnen schuilen. Zachte, roze stromen, paarse gebieden, druipend licht, is dit gedicht, waar liefde de tijd smelt, waar liefde de kast schept, waar wij weg kunnen drijven tot een nieuw begin. Ik moet zinken tot de rozenwateren van Alika. Ik moet zinken tot de kroning van de tijd, waar een koning de hartenpoorten uitspreidt. Hier moet ik strijden, mijn geloof in liefde beleiden, de schoonheid der liefde beleiden, tot de rozenkast als het altaar van de nacht. Ik ken je nog steeds niet, Alika. na deze nacht. Ik zie je nog steeds niet, jou, een en al pracht. Ik hoor je niet, waar ben je gebleven? Hier op mijn kussen liggen tranen van het verleden, en mijn deken spreidt zich als de helle vogel. Waar ben jij? Ben ik dan alweer bedrogen? Alika, ik blijf in je geloven. Waar kan ik anders heen? Heel zacht in de morgen, verlegen sta jij aan de poorten, met je hand uitgestoken, om een broodkramer op te vangen. In lompen gekleed ben jij, als de pracht van het getij. Schoonheid der liefde, ik beleid je. Schoonheid van tedere woorden, verspreid je. Maar ik blijf diep verscholen achter mijn muren. Twee, de sleutels van Sectia. Al wat ik nodig heb, ben jij. De aarde wil mij verscheuren. Bescherm mij en leid mij tot jouw putten, jouw schelpen, waarmee jij je pracht omgeeft. Ik wil jouw littekens zien. Waar zachte lichten stralen. Het donkere heeft mij verlaten. Laat mij al je ribbels zien. O schelp, laat me je voelen waar je pijn hebt. Waar je mij bent vergeten. Laat mij je liefdesader zien. Blijf de schoonheid beleiden. Blijf de aarde zien. Om de kooien destijds te verbreken. En de dwaze maagden te heiligen. Brand poorten in de heggen. En vlucht. Alika, breng de morgenstond. In natte manden tot de rozenbladeren. Alles wat je nodig hebt is daar. Gij dan was bevroren tot een kaars gemaakt en een kandelaar. En zij brachten vele kaarsen tot u, opdat gij niet alleen waart. Maar bereiken konden zij u niet. Gij was als een vurige wolkenhemel. En sectia? Gij waart als de wilde vlam, maar ook als het vuur. Als de zachte liefdeschaduw werd gij bemind. Gij heilige maagd in alle eeuwigheden. Zij dan? Heeft mij de sleutels der leeuwen gegeven, zij die bevroren werden en daarna hun zielen verbrand. Sectia, zij geloofd voor eeuwig, de heilige en dwaze maagd der leeuwen, tot uw poorten kom ik en door uw vuren kom ik, tot de wilde vlam. Zij dan gaf mij ook de sleutels der haaien, hun zielen bevroren, geesten verbrand en levensadem was verdronken. De orka. Dan is de bevrorene en de terpletter gevallene. En de tijger is de verpletterde. De walvis is de verpletterde. En de terpletter gevallene. De panter is de doorboorde. De olifant is de weggeslingerde en de vergiftigde. De slang is de vergiftigde en de gestikte. De stier is de verpletterde en de doorboorde. De bok. Is de vergiftigde de gestikte en de ter plette gevallene. Het luipaard is de gestikte en de verpletterde, en zij, sectia, gaf mij de sleutels tot hen en de poezen waren de verbranden en de honden waren de verdronkenen, en sectia gaf mij in liefde hun sleutelen en grote rust kwam tot mij. En de beer is de uiteengetrokkene, en zij heeft mij de sleutelen gegeven. Zo heersen dan de katten over de trechters der zielenverbrandingen, daar zij zelf werden verbrand. Zij dan dragen de heilige stoom met zich mee. In maagdelijkheid hebben zij hun verweer gevonden. Zo heersen dan de krokodillen over de trechters. Der zielenbevriezing, daar zij zelf bevroren werden. En de honden, zij heersen over de trechters, der zielenverdrinking, daar zij zelf waren verdronken. Zo zijn de wolven, hen, die zijn verhongerd. Zij hebben in maagdelijkheid rust gevonden. Ja, tot de dwaze maagden gingen zij, om door dwaasheid wijs te worden. En zij heersen over de trechters der zielenverhongering en zij van de zielenverhongering bewaken de ambachten en de hyena is de bevrorene, de verbrande, de verdronkene en de vergiftigde en zij vonden rust in maagdelijkheid. De eekhoorn is de vergiftigde. Ook de eekhoorn vond rust in maagdelijkheid. De puma's zijn de gestikten. En zij heersen over de trechters der zielenverstikkingen. Zo kent gij dan het geheim der tien tenen. Want zij zijn tien wonden. En het konijn, die de weggeslingerde is, is de eerste. De eekhoorn, die de vergiftigde is, is de tweede. De puma, die de gestikte is, is de derde. De slang, die de vergiftigde en de gestikte is, is de vierde de marmot die de gestikte en de weggeslingerde is is de vijfde de boom die de bevrorene de verbrande en de gestikte is is de zesde de bloem die de bevroren verbrande verdronkene en de uiteengetrokkenen is de zevende de plant die de gestikte en de terpletter gevallen is is de achtste de struik die de gestikte de verdronkene en de weggeslingerde is, is de negende. De wind, die de verdronkene, de verbrande en de verpletterde is, is de tiende. Zo kent gij ook het geheim der twee tepels, want zij zijn twee wonden. En de eerste is de hond, die de verdronkene is. En de tweede is de kat, die de verbrande is. Zo kent gij ook het geheim der twee ogen, zij zijn twee wonden. De eerste is de verhongerde. De wegslingerde, en de verbrande, die de bison is. De tweede is de bevrorene, de verdronkene, de verpletterde. En de ter gevallene, die de neushoorn is. 3. De gifbeker. Zo kent gij het geheim der twee lippen, want ze zijn twee wonden: de eerste is de verhongerde, de weggeslingerde, die de buffel is. De tweede is de ter gevallene die de giraf is. Zo is dan ook het hart een wond, en deze is de doorboorde, de verbrande, de verdronkene, de uit elkaar getrokkene, die de vogelspin is. Ook de benen zijn wonden. De eerste is de weggeslingerde, de gevallene en de verpletterde, en de tweede is de terplettergevallene, de verpletterde, de doorboorde en de vergifterde. Ook zij, allen, zijn door maagdelijkheid tot rust gekomen. En deze maagden, dan hebben een verbrande ziel, een bevroren geest en een verdronken levensadem. Hun hart is vergiftigd, hun schaduwen waren ter plekke gevallen en verpletterd, en hun ka weggeslingerd. En zo zijn de heilige vliegen door hun wal tot bloemen geworden, gedecoreerd door het trauma. Zo is dan de K, de weggeslingerde. En de Ba, de verhongerde, de vergiftigde, de verdronkene en de weggeslingerde. De Q dan is de verpletterde, de verbrande en de verdronkene. De Sau is de vergiftigde. En de vergiftigde is door verhongering en wegslingering tot maagdelijkheid gekomen. Zo is er dan door vergiftiging diepere bevriezing en verbranding die als de muren van de stad zijn. En de eekhoorn dan is de bewaker van de trechters der zielenvergiftiging. En deze is als de gifbeker. En zo ook is de bevrorene, de krokodil, tot de gifbeker gegaan om tot de stad te gaan. Laat dan ook de haaien van de gifbeker drinken, omdat zij met de krokodil verzoend worden. Want een beter kruis is ons gegeven om tot de heilige en dwaze maagdelijkheid te gaan. En de dwaasheid der heilige maagden is wijzer dan de wijsheid der aarde. En ik dan nam van de gifbeker en kwam tot het rijk der beenderen. En de slangen maakten mij tot koning. En ik dan was als een vergiftigde. En een vlam van ijs steeg op uit mijn hand. En het vuur der rozen achtervolgde mij. En ik rende tot een trap die zeer oud was. En ik riep tot Alica en Sectia. En ziet, zij waren als veen. En ik kwam tot hun altaren. En ik dronk van hun gifbekers. En ik viel dronken in hun armen. En zij voerden mij weg als een weggeslingerde. En zij bonden mij aan een dik gekleurd elastiek. En zij vlogen van mij weg. En ik kon hen niet volgen. Zij dan waren als vurige wolkenhemels en zij schoten gifpijlen op mij af. En weer raakte ik dronken en ik kreeg dromen over hen. En zij ze waren zeer maagdelijk en zij schonken mij een sahu. En ik moest een eekhoorn volgen en varen over de rivier van vergiftiging. Toen moest ik uit vele gifbekers drinken en ik voelde mij zeer zwaar worden en het voelde alsof ik verpletterd werd. En ik kon nauwelijks overeind komen. En een maagd verscheen aan mij en ze had vele geschenken. Maar ik kon haar en die geschenken niet bereiken. En ik begon te roepen, Dehu, Dehu. En weer moest ik van vele gifbekers drinken. En nu werd ik zo licht als haar en zeer lang en dun. Zij dan was de dwaze en heilige maagd Dehu. En zij gaf mij de geschenken. Zij dan was als een roos van tranen. Als het water onder de aarde, stromende vanuit de maagdelijke bronnen. En ik zag de vruchtbaarheid van de maagd als een wond, een zeer tere en zachte wond, vele malen doorstoken. En de wond zelf was als een maagd, bevroren, verdronken, weggeslingerd, verpletterd en ter plekke gevallen, gestikt, verhongerd, uiteengetrokken als de veelvuldig geslagen wond. En ik zag de mond en de tong van de maagd, en zij waren als een wond en als een poort. En de mond was als de bevorene, de weggeslingerde, de uiteengetrokkene. En de tong was als de verbrande, de doorboorde. En weer dronk ik van vele gifbekers en werd in de poort gezogen. En haar longen waren als verdronkenen, als zeeplanten en als haar vruchtbaarheid. En weer dronk ik van vele gifbekers. En ik werd dronken. En weer werd ik door een poort gezogen. En haar darmen waren als de verdronkenen. En zij waren ribbelig. En als de ze zeemaagden. En haar buikorganen waren als de verbranden. De De uiteengetrokkenen. En zij waren als haar vruchtbereid. En weer werd ik door een poort gezogen. Toen ik van vele gifbekers dronk. En haar nieren waren als de vergiftigden, als de uiteengetrokkenen, de bevrorenen en de verbranden. Ook waren zij als de doorstokenen, de verhongerden, de verpletterden, de ter gevallenen. En zij waren als haar vruchtbereid. En Deu stond op en sprak haar woorden. En deze waren zeer zacht en teder. En haar organen waren als tranen, als de wateren der maagden. En haar baarmoeder was als de vergiftigde en de bevrorenen. En de baarmoeder sprak en zei: Jou worden de sleutels gegeven van de geschenken en geheimenissen van Dehu. En nadat ik weer van vele giftbrekers had gedronken, ging er een vreemde poort open. En ik zag een woeste grijze zee voor me liggen, wiens golven traag en schokkerig bewogen. En uit de zee kwamen maagden op reizen... en zij waren de eeuwige verdronkenen. En toen ik door een andere poort ging. Na het drinken van vele gifbekers, zag ik daar de eeuwig verbranden, komende vanuit de vulkanen, en zij gingen snel als de weggeslingerden en de gevallenen. En toen ik door een andere poort ging, na het drinken van vele gifbekers, zag ik daar de eeuwig bevrorenen als traag bewegende wolkenhemelen, en zij gingen traag als de verpletterden en de verdronkenen, en in andere poorten zag ik de eeuwige doorstokenen, de eeuwige terplettervallenden, de eeuwige verpletterden, de eeuwige weggeslingerden, de eeuwige stikten. En zij waren als steen. Ook zag ik in andere poorten de eeuwige vergiftigden, de eeuwige verhongerden, de eeuwige uitgedroogden, die als de varkens waren. Ook zag ik in andere poorten de eeuwige uiteengetrokkenen. En het vergif was als de uitdroging, als het dubbele vergif. En weer kwam ik tot een oude trap, maar ditmaal ging deze naar beneden, en er stond daar op tafel een gifbeker die nooit opraakte, en ik nam een slok: De deur achter deze tafel leidde mij naar een grote woestijn, en ik kwam daar de diepst uitgedroogde tegen, en zij waren als de flessen. En deze flessen leken op honden. Ook waren zij als de diepste verdronkenen. En midden in die woestijn stond een tafel met wat bekers en daartussen een grote dobbelsteen. En de dobbelsteen was als de eeuw gestikte, de uitgedroogde, de verdronkene en de vergifterde. En een eeuw verbrande kwam daar en slingerde de dobbelsteen dieper in de woestijn. dehu 1. Het oordeel over de wijze maagden En de diepst kwam, sprekende zware rechtspraak die niemand kon verstaan, en de diepst was als verpletterd, en hij dronk van de gifbeker. Ook gaf hij anderen van de gifbeker, en zij begonnen hem te begrijpen en volgden hem. En de diepst verbrande kwam daar, sprekende, zware rechtspraak, Rechtspraak die niemand kon verstaan. In de diepst verbranden was als de terpletter gevallene. En hij dronk van de giftbeker en werd dronken. Ook gaf hij anderen van de giftbeker en zij werden ook dronken. En de gifbeker zelf was als de diepste verbrande, de diepste bevrorene, de diepste verdronkene en de diepst uitgedroogde. Ook was hij de diepst weggeslingende. En de gifbeker stond op. Hij sprak als een varken en uit de beker kwam een hart op reizen, dat ondersteboven kwam te staan, zwart werd en in een lever veranderde. En de beker was als gevuld met zware alcohol en er kwam stoom en rook uit en zij die ervan drongen droogden ter plekke uit. En de beker dan was als een dokter des doods en uit zijn mond en hand kwamen rivieren van zware uitdroging. En er waren maagden die van de beker dronken en direct neervielen. En zij waren als in zwijm. En zij werden geleid tot de bronnen der eeuwige maagdelijkheid. En naast deze bronnen stonden kippen en hanen. En zij waren als de uitgedroogden en de vergiftigden. En zij bewaakten de bronnen der eeuwige maagdelijkheid. En zij hadden het gif van sterke drank. En zij waren als de advocaten des doods. En de maagdelijkheden werden zeer zwaar, en Dehu rees van hen op. En zij hief een vreemd zwaard op. En dit was de bevrorene en de doorstokenen. En er kwam vuur uit het zwaard, en zij zuiverde de maagdelijke bronnen. En de wijze maagden, die geen dwaasheid bezaten, werden geworpen in een put. En Dehu sloot de put af, zeggende. Zij zullen tot in eeuwigheid niet meer van de gifbeker drinken. En gegil steeg op van de put. En zij begonnen te zoeken naar het gif, maar het vluchtte van hen weg. 2. Het Maagdelijke Orgasme. En een paard genaamd de bevrorene, de verbrande, de vergiftigde en de verdronkene stond voor haar en nam haar mee. En het paard was zeer wild. En het paard bracht haar tot een bloemenveld. En een orgasme van bloemen kwam als een krans om haar heen, maar zij was maagdelijk en het werd maagdelijk en zij werd zwak en begon te spreken. En een tweede krans kwam om haar heen en werd maagdelijk en het orgasme was als de verdronkene, de uiteengetrokkene, de bevrorene, de verpletterde, de weggeslingerde, de gevallenen, de vergiftigde, de doorstokene, de verhongerde, de uitgedroogde, de gestikte. Allen in één krans en zij werden maagdelijk. En Deu werd zwakker en begon sneller te spreken. En de kransen begonnen om haar heen te knellen, en er kwamen er steeds meer bij. En zij maakten hen allen maagdelijk. En zij werden haar tot een witte, zachte, lichte jurk, zeer dun en plooiend. En zo werd zij tot een maagdelijk orgasme, en dit was rein en zuiver. En haar keel. Waaruit haar stem kwam, was ook een wond. En deze wond was diep en groot. En die wond was als de uiteengetrokkenen en de vergiftigde. Ook was de wond als de verdronkenen, de uitgedroogde en de gestikte. En de vruchtbaarheid van de man is een wond en een maagd. En zij is als de gestikte, de verdronkene, de doorstokene, de uiteengetrokkene, de bevrorene. Ook is zij als de geëlectrolyseerde. En zij allen vinden genezing in de bronnen van de diepste maagdelijkheid. En ook de snavels der vogels zijn wonden, zij zijn de verpletterden en gestikten, en zij slapen. Ook de liefde is een wond, ziet zij eilt, zij is de geëlektrodiseerde. De uiteengetrokkene, de gevallene de verpletterde, de weggeslingerde, de vergiftigde, de verhongerde. De uitgedroogde, ook de boosheid is een wond. Zij is de geëlectrolyseerde, de uiteengetrokkenen. De zon is gemaakt van de verbranden, de uitgedroogden, de verdronkenen, de ter gevallenen, de verpletterden, en is als een grote wond. Het ijs is gemaakt van de bevrorenen, de weggeslingerden, de verdronkenen, de uitgedroogden, de vergiftigden, en is als een grote wond. In maagdelijkheid wordt zij genezen. Zo is Isabella een maagd der genezing. En ook Isadonne roept hen dan aan onder smekingen en beleidenissen, omdat zij hun maagdelijkheid rijkelijk over u uitstorten. Zo is dan de vulkaan de broedplaats der uitgedroogden en verdronkenen. Ook zwerven zij door de bossen, Isabella en Isadonne. Wees genadig over hen en geef hen vrede. Ontferm je over hen. De hersenen zijn ook een wond. De geëlectrolyseerden. De neus is een wond. De terpletter gevallenen. De zaadballen zijn ook wonden. De verdronkenen, de verbranden, de uitgedroogden, de terpletter gevallenen, de verhongerden, de doorstokenen. En zo hebben de dwaze maagden de vijfde Christus voortgebracht. En hij moest lijden onder de gifbeker van de vijfde Pontius Pilatus. Zo is de vijfde Christus gekomen om uit de hand van de Christus te verlossen. Hij is het die de engelen verlost. Ook is hij het die de Christussen bevrijdt. Hij is het die Goden en Heilige Geesten vrijzet. Hij heeft de sleutels der hemelen en hemelmachten. Hij zet hen vrij door het vijfde bloed. De vijfde Heilige Geest stort hij over en uit. De giftbeker laat hij hen drinken als het vijfde kruis. En het talgamen is een der edelstenen op deze giftbeker. En de lokalgamen is het sieraad om onder de rand heen. Gij dan zijt zalig wanneer gij door het vijfde bloed en de vijfde geest. Tot de vijfde alverzoening en de vijfde opstanding zijt gekomen. Dit bloed reinigt Christussen en Engelen en zet hen vrij, die in de handen van Christus en Engelen waren. Zo mag gij dan ook overvloedig het vijfde bloed aanroepen. En zo komt gij tot de vijfde hemel en de vijfde hemelrivier. Wees dan stil en laat u leiden tot de vijfde geestesdoop en de vijfde geestesgebondenheid. Ook zal de vijfde geest u leiden tot de vijfde genezing en het vijfde materialisme. Schenk mij het vijfde spotkleed en de vijfde hemelpoort tot de vijfde maaglijkheid, Door de vijfde dwaze maagd gedragen zijn wij gekomen. En zij dan die van het vijfde zijn, strekken zich uit naar het zesde. De zesde Christus zal het Christendom vernietigen en allen meenemen tot de wolkenboot. In de zesde alverzoening. En zij zullen allen komen. Tot de zesde vleeswording. En het zesde materialisme. Waarin de zesde hemel bestaat. Hij dan zal de macht hebben. Om engelen en christenen te verdoemen. Maar gij zult eerst komen. Tot de vijfde jawee. Om uw reis tot het zesde voort te zetten. En een wespenoog werd uitgerukt. En er kwam een vliegenoog voor in de plaats. En een stem sprak: Nu zijn dan de dagen van Lapsalvania gekomen. En de vijfde hel ging open. En vliegen stegen er vanuit op. En vielen de spinnen aan van de vijfde hemel. En het wespenoog werd in de buik gedrukt. En het vliegenoog werd rood. En het lichaam waar het in zat werd zwart. En was als een boks geschond. En toen werd het oog door spinnen aangevreten. En het oog daalde tot in de borst, en toen begon de vijfde adem te waaien. En de spinnen vormden op het hoofd een oog, en dit oog werd zwart. En uit het oog kwamen vele godslasteringen. En het oog had grote barenzweeën, en op voeten verschenen twee ogen: op de linker een mierenoog, en op de rechter een keveroog. En ziet, zij raakten in oorlog met elkaar. En het spinnenoog in barenzweeën werd groter. En gaf geboorte aan een hondeninsect. En dit insect was als een wesp. En werd genaamd de Eerste Jongen van Links. En de jongen ging tot de zesde Christus. Die alle Christussen had verslonden. En verslond hem. En de jongen nam een ster in zijn hand. En deze begon te smelten. En de jongen was als de grote zeven. Ook kwam de jongen tot de zesde Heilige Geest. En wierp deze in een grote put. En de jongen noemde de put de Mosaï, Want deze had het zesde gegeten. En de jongen begon spreuken op te zeggen. Uit het insectische dodenboek. En dit boek werd zeer groot. En toen richtte de jongen zich tot de zesde jaweh En sprak omdat gij dit gedaan hebt, zulke leugens hebt lopen verkondigen, zijt gij vervloekt en verdoemd. En de jongen richtte zich tot Las Vegas, de Hoerenstad, en sprak: Gij dan, die de zesde Jaweh hebt voortgebracht als een machine des duivels, waarom hebt gij gezondigd tegen het zevende? En de jongen begon ijselijk te lachen en te vloeken en werd als een diabolos. En weer sprak hij tot Las Vegas. Gij, stad der markten en van de panthermarkten, tot inkeer zijt gij niet gekomen. Aan de zevende alverzoening hebt gij geen deel, maar gij hebt deel aan het oordeel in de zevende hel. Maakt u dan gereed om gezuiverd te worden in het zevende Vage vuur, omdat gij klaargemaakt wordt tot de achtste alverzoening, die der Panthers. En de achtste alverzoening is de verzoening der verdoemden en vervloekten. Ja, het is de verzoening der skeletten. En een tweede jongen van links begon voort te komen uit het spinnenoog. En deze was als een brandend ei geworden. En ook hij begon spreuken op te zeggen. Uit het insectische dodeboek en gilde luid. En het gillen werd steeds luider en hoger. En een nieuw boek begon uit zijn mond voor te komen. En dit boek was genaamd het insectische hellenboek. En de jongen begon over te geven, te hyperventileren en vuur te spuwen. En zijn ogen begonnen te groeien. En de beide jongens werden met elkaar verzoend. En zij begonnen te smeken tot de derde jongen van links. En deze begon voort te komen uit het brandende ei. En het gegil werd luider en hoger, steeds meer en meer. En de derde jongen was als de grote negen, en hij zou voortbrengen het insectische deliriumboek. Zij dan zouden allen wachten op de grote tien, die het insectisch leugenboek zou voortbrengen. En zo waren dan de leugens. Van de grote en de kleine tien, waarlijker en betrouwbaarder dan de waarheden der aarde. En na deze dagen was er geen hemel meer en geen leven. En de grote tien en de kleine tien zaten op een troon. En vanuit deze tronen kwamen de rivieren van het tiende. En deze waren leugenrivieren. En de tiende alverzoening is de alverzoening van jezelf en je delen. En de elfde alverzoening is de alverzoening der materialen en voorwerpen. En ziet, zij komt voort uit brennen. En de twaalfde alverzoening is de alverzoening der kruisen en het vlees. Zo zal het dan ook een verzoening der leugenaars zijn. Dit is de dertiende alverzoening. En zij worden genoemd oranje leugenaars. Dit dan is de verzoening der elementen. En tot de oranje leugenaars behoren Belkanoff, Bilmagan, de raadselaar, Drop, de paarse mug, Chocola, Anubis, Ra, Horus, tot. En zij allen drinken van de gifbeker. Verder behoren tot de oranje leugenaars Marazanta, de witte gouden hand. En zij wonen in zebraboten. En zij zijn van een oude Indiaanse secte. Verder behoren tot de Oranje-leugenaars Tlaloc, Quetzalcoatl, Virakosja, Marva, Rithelm, Elzevik, Belchelot en Benschelot, Databahan, Apuk, Huracan, Kekulkan. Wijd mij in in de secte der leugenaars, want zij spreken raadselen. Laat mij in. Tot de cirkel der oranje-leugenaars, want zij spreken vreemde talen van oude waarheid. Breng mij in delirium en leid mij tot hen. Maak mij dronken. Zij dan hebben de macht om het hoofdstuk der kruisen af te sluiten. Zij drinken van de gifbeker der leugens. Zij kennen de gifflessen die tot zaligheid leiden. Zij zijn de hoeren der leugens. Onze enige bescherming is in de leugen. Alleen daarin vinden wij het eeuwig leven. Drink dan van de leugenbeker en word dronken, want op het laatst zullen er geen kruisen zijn, alleen nog maar wat leugenbekers. En zo zijn er dan deze groepen in de oranje leugenaars, de leugenbekers, de bakkermansgezichten, want op het laatst zullen er geen hemelen meer zijn, alleen nog maar wat bakkermansgezichten. Verdere groepen in de oranje leugenaars. De dennenboompjes, en zij spreken tot elkaar in echo's. Verdere groepen in de oranje-leugenaars, de oerlichten, de donkere lichten, de aardlichten, de armoelichten, de oervruchten, de aardvruchten, de armoevruchten, de leugenlichten, de leugenhaaien, de leugenleeuwen, de leugenhonden, de leugendraken, de leugenwolven, de leugenvleermuizen. Himit, Het Oranje Boek der Leugens, Witte Drop. Één. En zij tot branden gekomen krijgen een witte chocoladeziel en een witte dropgeest als knum. Zij dan zullen de klokken in Brennen zien en de meesters der scholen. En ziet, het waren hun meesters. En de scholieren waren hun medescholieren. Zo blijft dan hier alles hetzelfde, maar het is anders. Zo zijn dan meesters de dokters, en zo zullen zij hun verhalen horen, zij die tot Brennen gekomen zijn, en zij zullen de doemers niet kennen. Zo zullen dan honderd doemers hen niet kunnen neerhalen, ook al komen zij met duizenden, want Knum staat boven hen. Zo zullen dan miljoenen doemkabouters hun gedachten niet storen. Al zouden er een miljard doembilmagens op hen afkomen. Hun mond wordt niet gesnoerd. Zij dan hebben de Knoem als hun vrede, zijn wijsheid als hun leidsraad. Ook al zouden ontelbare doemleeuwen en doemfarao's hen proberen af te houden van hun hoop en vrede, zij zullen niet schrikken, want Knoem is hen tot schuilplaats. En Knoem zal spreken tot die doemers en hen bestempelen als leugenaars, want zij zijn leugenaars vanaf de beginnen om hen allen van brennen af te houden. En zo zal er een poort zijn in de Ravalon Madok en de Esmeralda zal als witte chocolade om hen heen zijn, want ziet, zij is als de witte chocolade en de ziel van Knum, en Knum heeft haar. Aan een ieder gegeven die trouw is aan zijn woord. Volkomen trouw is hij die tot de schuilplaatsen van Knum komt. En tot de schuilplaatsen van Knum wordt geleid. En de witte drop zal hem tot geest zijn. Zo weet gij dan ook allen dat drop de vrucht is van het lijden. En chocola de vrucht is van de dood. 2. En zij tot Brennen gekomen zullen de geesten der huizen zijn. En zij zullen vaste grond kennen, door het zinken in de aarde, door de muren, de daken en de vloeren heen. En zij zullen zijn als dansende op het plafond. En hun botten zullen genezen worden. En in hen zullen gegraveerd zijn de namen van Brennen en zijn letteren. Ja, de wijsheden van Knum zullen veelvuldig in hun botten gegraveerd zijn. En zij zullen nut kennen. Zij dan laten de bloemen van elven achter om op te stijgen tot de poort van veiligheid. Ja, tot veelvuldige trouw zullen zij komen. Zo is dan nut, de aanvoerder der oranje leugenaars, als de bleek-oranje octopus. Ja, de octopuskroon draagt nut als het penseel van sterkte. Ja, de pen is nut zwaard en nut zakdoek. Zijn zegel. Zo is Nut dan als het ijslicht gep ontvlucht. En heeft elvenbloemen achtergelaten. Vele elvenzakdoeken heeft Nut achtergelaten. Zij dan, die tot Brennen gekomen zijn, zien Nuts klokken. Nut dan zal spreken, tot het ijs met de penseel als zwaard. Nuts tong is een palet. Zij allen die tot Nut komen. Zullen het zien, en er zal een pad zijn tot het diepste van Brennen, en het land achter het gordijn zal opengaan. Ja, want vele landen bergt Brennen in zich, en zij zal de paden tonen, en zij zal de vrucht der zwakheid tonen. Een rode drop is wat nut mij gaf, en de vrucht van angst zal komen in etappes, en kostbare zijde zal het verschijnen. En het zal de leugenboeken openen en sluiten met kostbare zegelen. En het zal spreken over het maanlicht zevenvoudig. En het zal schijnen als de lichten van het ijs. Ja, het zal de ijsmeisjes achter zich laten. Ook zal het niet spreken over marsepijn. En knoem zal dan de vrucht der angst brengen tot hen die hem trouw hebben gevolgd. En knoem zal spreken. En de woorden zullen vallen uit zijn mond. Ja, als het groene drop zal hij zijn. En zij zullen hem volgen tot in alle eeuwigheden. En het geheimenis van Knum ligt in het gegeven dat hij de groene drop tot hart heeft, als het hart des Geestes. En Nutan heeft de rode drop tot Geestes hart. Ja, het hart des Geestes dan is groot. En machtig tot het wissen van vele tranen. Gij dan, wanneer gij angstig zijt, gij hebt angst Opdat gij het groene drop zult kunnen bemachtigen. En ziet dan, zij groeit op hoge plaatsen. 3. De bevrijding van Geb. En nu dan heeft de roze chocola tot ziel. En ze heeft de roze drop tot geest. De roze chocola is dan de vrucht der scheiding, en de roze drop is dan de vrucht der leugen en onwetendheid. Zij spreken dan de pijn en het ijsje over een diepere waarheid, en zij mogen niet voor hun tijd opgewekt worden. Zo is dan de banaan de vrucht van wanhoop en depressie, gevende de doden hoop en nieuw leven, om nieuwe wijsheid te verkrijgen. Zo is dan het ijsje de vrucht van gevangenschap en het marsepein de vrucht van slavernij. De vrucht van armoe dan is het rode ijs en de vrucht van honger is de bruine chocola. Zo is dan de ba van nut, dieper dan haar geesteshart, en deze is de blauwe banaan. De K van nut is de roze banaan. Haar Ak is de gele banaan en haar Q is het roze ijs. Aar sahu, dan is het blauwe ijs. Zo is dan de ba van knum ook dieper dan zijn geestes hart. En deze is de gele banaan. Zijn ka dan is de rode banaan. Zijn ak dan is de blauwe banaan. En zijn Q is de witte banaan. Zijn sahu dan is het groene ijs. Het groene ijs dan is de vrucht van de doren. Zo behoort dan het groene ijs op diepe plaatsen te liggen. En gij dient er wel aan te doen het groene ijs op te wekken, want zonder dit zult gij niet tot de groene eeuwigheden kunnen komen. En wanneer gij dan door de doorn het groene ijs hebt bereikt, dan zult gij Geb vrijzetten. Zodan draagt u uw tatoeages tot aan het einde, opdat gij de aanraking van Geb zult ontvangen. Gij dan, die voor uw tijd naar het groene ijs grijpt, gij zult sterven door een kus. Goed dan is het voor een man om een juk in zijn jeugd te dragen, hij dan worden behouden voor de verkeerde paden die ten dode leiden. Nu dan is het groene ijs de vrucht van eeuwig leven en onsterfelijkheid. Zo dan zal Grep uit zijn gevangenis worden bevrijd, maar hij was opgesloten door hen die hem voortijdig hadden gegrepen. 4. Draag dan het ijsje diep in u, omdat het u niet zal vergiftigen en gij niet aan de ijsmeisjes ten prooien zult vallen. Grijp dan niet voortijdig naar het ijsje, opdat gij niet in uw lot terpletter vallen. Streven dan naar uw sahu en ku door ijs te laten zuiveren, dan zult gij tot de doorzichtige boeken der ijsjes komen. En gij zult u vullen met hun rijkdommen en wijsheden. Laat dan geen verachtelijke kennis u leiden. En volg ook het pad der doemers niet. Gij dan zijt tot de zeeschelp gekomen. De zeeschelp dan zal u kracht verlenen en u dieper naar binnen zuigen. Zo is dan nut als de kleine zeemermin en de vos als de kleine vlam en het kleine licht. En zij zal de deuren openen. Brennen, 1 En zo dan zijn de oude boeken van Brennen dan vol met vuur. En gij doet er goed aan, niet voor uw tijd na te grijpen. Langzaam zult gij in Brennen ontwaken. En gij zult uw kracht daar vinden, als de vrucht van zwakheid. Verheugt u dan ook in uw zwakheden. Want in uw zwakheid bent gij sterk. Gij hebt de macht om stenen te breken. Zo is dan ook Zedonia diep in Brennen als de stad van ijs, de brug tot nut. Want daar waar het ijs zoet wordt, daar is zij. En zo zal Zedonia dan kamelen zenden tot het land van nut. En gij zult Brennen kennen. En gij zult. De uren van brennen kennen en de minuten, en gij zult haar seizoenen kennen. Ja, zeven ijslichten stralen vanuit Sedonia, vanaf een verdieping, en zij leiden tot het zoete van nut. En gij zult de schelp van nut kennen en de schelpen in de schelpen, en het zal voor u zijn als het intreden tot de diamant. Ja, de gesteentes van nut zult gij kennen. En gij zult hun namen kennen, en het zal zijn als het zoete ijs, als de vrucht van gevangenschap. En nut zal tot u spreken, en gij zult intens verrukt zijn over haar aanrakingen. En vele oude boeken zullen tot u komen, en zij zullen zich aan u onderwerpen. En de vruchten des doods zullen opkomen, en het zal zijn als uitgespreid chocola. En dan zullen de poorten tot het oude geopend worden, en gij zult uzelf terugvinden op oude paden en in oude boeken. En gij zult intens verrukt zijn over de aanrakingen van nut. En gij zult komen tot de landkaarten en atlassen van Brennen. En zij zullen u zijn tot leidsraad en tot rechtsnoer. En gij zult het Brennen, kompas, terugvinden. En gij zult de elfenbloemen achterlaten. Zo zult gij vleugels hebben om met nut te vliegen. Zij dan zal u leiden tot de geheimenissen der leugenaars. En Brennen zal groot worden en haar vleugels uitspreiden. En zij zal om zich heen grijpen en grip vinden. Zij dan zal zijn als een lichte wolk aan de hemel. En Brennen zal haar gezichtsveld uitvouwen. En zij zal gaan als over In haar dan zijn alle vruchten van het lijden en de vruchten der dood. In haar dan is eeuwig leven en onsterfelijkheid. Maar zij dan die voortijdig van deze vruchten eten, zullen de eeuwige dood sterven. En daarom heeft de eekhoorn ook altijd het chocola verborgen gehouden, opdat gij niet door de vrucht des doods te eten voor eeuwig zou sterven. Gij dan zult groot worden in brennen en gij zult de mond van brennen ontvangen, onderscheidende de dag en het uur, want zeven dagen zitten er in een brennen maand. En drie maanden in een brennen jaar. Zo zitten er 41 uren in een brennen dag en 10 minuten in een brennenuur. De seconden in een minuut zijn zeven. En de seconden van brennen duren telkens zeven aardse jaren. Zo zijn dan de zeven jaarseconden van brennen een groot geheimnis. Hebt gij dan zeven aardse jaren geleden? Dan hebt gij één seconde in brennen geleden. En deze seconden brengen dan veel vrucht. Bent gij dan in de seconde van brennen tot stilstand gedreven? Dan zijt gij zalig tot het dragen van veel vrucht. En zo zijt gij brennen binnengekomen. En de seconden zullen uitgroeien tot schilden op uw gezicht en lichaam. Daarom zalig zij die tot brennen zijn gekomen zijn seconden hebben leren kennen. Dit dan is het geheimnis der Chocola. Zo is het lijden op aarde dan slechts een paar seconden geweest. Opdat gij brennen zou binnenkomen. Ja, als snel vuur daalde het op u neer. Om in ijs te veranderen. Ja, moeizaam was uw strijd op aarde. Maar door brennen kwam het als de bliksem over u. Alles dan in brennen komt en gaat snel. Dit dan is het geheimenis van het drop. Zo zitten er dan drie jaren in een Brennen eeuw. De jaren van Brennen dan maken de ijsjes. De eeuwen van Brennen maken het fruit en de maanden van Brennen maken de marsepein. De dagen van Brennen de groentes. Zo vormen dan vele eeuwen van Brennen een seizoen. En zo is er dan het gepseizoen, het nutseizoen, het zeebekseizoen en nog veel meer seizoenen. Want Brennen kent vele seizoenen. En de seizoenen dan zijn als vleugelen om tot de warme gebieden van Brennen te komen. 3. En deze blauwe tepelen zijn de oogsten van de dood, transformerende de hitte. En het werd getransformeerd tot tranen, en deze tranen brachten leven voort. En de vruchten van dood en lijden. Ja, vruchtbaar waren deze tranen. Ook kwamen er slangen uit de blauwe tepel, en zij waren als de roofkruisen, als de ladders en de rails. Zo is dan de roze tepel de oogst van het lijden, en de witte tepel de oogst van de angst. Meen leugenboek walvissen van meen 1 In het district panda van de witte chocolade sterrenhemel te brennen daar waar de ster meen is daar bruist het zilver de zilveren stem en daar is de zilveren kamergenoot rijst op allen die bevrijd zijn geworden door brennens eerste leugenomnibus o gij oranje leugenaars in zebraboten en komt tot de tweede leugenomnibus als een dag van verademing ja het vuur achtervolgt u en de angst en zeker ook het depressieve maar gij zijt tot de vruchten daarvan gekomen eet hen dan wel en drink tot hen door tot mijn daar waar de zwarte panter op u wacht wachtende om door glas heen te breken om de kat te bevrijden ja, nut zal door de glazen breken. Zo is dan Meen, als het witte zilver met de chocolade weg, leidende tot het diepere brennen. Daar waar de tijger is, tot Meen, zij zijt gij gekomen. O bezoeker der raadselen, gij hebt de stem der leugen gehoord. Zo is hier dan het witte zilver. Veelvoudig gezuiverd en schuimende vlokken met genezing. O, gij van de eerste leugenomnibus, blijf dan niet staan in het eerste, maar komt de tweede. O oranje leugenaar, o zoon van Horus de geweldige. Zo hebt gij dan gehoord dat chocolade vrucht des doods is. Hier dan is de witte chocolade en de chocolade van het witte zilver. Veelvuldig gezuiverd. Gij dan. Heb de angst gekend als een leugenaar en nu zijt gij zelf een leugenaar geworden. En stapt dan in de zebraboot van meen en reist langs de oranje leugenbollen. dieper de leugen in, want in de leugen is bevrijding. Gij bent op weg naar de tekenfilmomroepster, de muis. Ga tot de muis en word een leugenaar, opdat gij leven. Tot meen zijt gij gekomen, hier woont die tekenfilmomroepster. Klopt aan haar deuren, omdat zij bij u binnenkomen om maaltijd met u te hebben. Klopt aan haar deur als een Jehovah getuige, aanhoudend en de voet tussen de deur, wanneer zij eenmaal heeft geopend. Breek dan in als een inspecteur van waren en vertel haar dat je een oranje leugenaar bent. Dan zal zij alle geheimen met je delen. 2. Tot meen bent gij gekomen tot het diepere brennen. Waar vreemde poeders rondstuiven. Ja, vreemde woestijnen zijn hier. Waar de bakkerbomen zijn. Autistische helden komen hier. Als een walvis van Brennen voel ik me zo teder en zo uitgestrekt. Zacht pulserende stralen bij elke beweging. Om Brennen langzaam te verwarmen. Walvissen van Brennen. Zo wijs en zo zacht. Nemen ze je mee naar het land. Buitengewone pracht als de zee in de woestijn voel ik mij, de Brennenzee. Zoveel zeeën zijn hier glinsterende in de woestijnen. In Brennens woestijnen waren wij. Ik voel mij rustig en kan weer ademen alsof ik honderd jaar heb geslapen. Mijn tranen komen langzaam naar boven, ik kan weer praten. De walvissen van Menen zijn hier, zij zwemmen met mij en zingen met mij. Zoals ze dat eens deden met mijn opa. Tot meen ben ik gekomen, als het zachte van brennen. Hier maak ik mijn woning en zal ik verder reizen. De warmte spreekt tot mij, een ziedende warmte geheel troostende mij. Tot de leugenaars van meen zijt gij gekomen. Zij zijn van het zachte. Zij staan op de loer, als de paarse gordijnen, om je door... De woestijnen van Meen te brengen, woestijnen van Meen, waar vreemde poeders rondstuiven van vreemd stekende planten, maar wanneer zij steken, voel je het zachte. Allen zijn zij bakkerbomen en zij komen tot de niemand om te steken, om hem het zachte te laten voelen. Ik dan kom uit een diepe gevangenis, opgesloten door een draak, maar nu word ik gestoken. Door zachtheid, door bakkerbomen word ik gestoken, door bakkerbomen krijg ik mijn dromen om dieper tot meen te gaan. 3. Wijs geworden ben ik. De leugenaars nemen mij mee naar hun kamer. Ik zeg, Brennen heeft mij geholpen. Brennen bracht mij deze faam. Maar zij liepen allen weg van mij en zeiden: Kom mee. Tot Meen, en zo kwam ik tot de dieptes van Brennen, in Meen, waar de vreemde poeders rondstuiven, waar de bakkerbomen staan. Zoveel leugenaars in de bomen, zoveel leugenaars maken naam. Wijs geworden ben ik, een nieuwe rust, tot de bakkerbomen ben ik gekomen, zoveel deuren in de woestijn. De woestijnen zijn bloeiende, hier in Meen, diep in Meen. En er zijn zeeën in woestijnen, de zeeën van Meen. Wijs geworden ben ik, met de walvissen van Meen zwem ik. Ook met de haaien van Meen kan ik gewoon zwemmen. Ze hebben zulke mooie ogen en ze hebben groot plezier. Alleen kunnen ze niet praten. Ik kijk hen dieper aan. In hun keel zit een banaan. Wel kunnen ze zingen, wel kunnen ze spelletjes doen, die haaien van Meen, die haaien van de grote tekenfilm. En daar vind ik de omroepster van de tekenfilms van Meen. Aan de woestijnzee zit zij in het zand met al die bakkerbomen, die stekende planten, ze steken o zo zacht dat je er dronken van wordt. Aan de woestijnzee zit zij met opgeheven hand. Waar zijn de waterlichten? Ik heb ze hier net geplant. Tot een koning maakte ik hen. Tot een koning vouwde ik hen. Al die koningen van Meen. Al die koningen der tekenfilmen. Zoveel leugenaars maken naam. Zoveel leugenaars zijn hier te vinden. En ik zeg: Brennen heeft mij geholpen. Brennen bracht mij deze faam. Maar zij is toen van mij weggelopen. En nam mij mee tot Meen. Wil je dieper tot Meen komen? Wil je dieper tot Meen gaan? Volg dan de tekenfilmomroepster. Zij maakt koningen van waterlichten. Tot de ijslichten bracht zij mij. En tot de haaien van Meen. Teken een haai van Meen. Teken een walvis van Meen. En al die andere dieren, de dieren van Meen. In een optocht naar de Virgo. Toren van Main, waarop de omroepster staat. Wanneer zij beweegt, vallen alle soldaten neer. En dan vloeit de chocolade weer over het land. En de ijslichten komen aan het strand. En ik zei: Brennen heeft mij geholpen. Brennen bracht mij deze faam. Maar zij is toen van mij weggelopen. En ik sprak: Loop niet weg. En zij sprak: Volg mij. Ik laat. Een lijntje voor jou achter. En zij bracht mij tot deze woestijn. Tot de slangen van Meen. Zo zacht als fluweel. Met al die mooie kleuren. Weten ze mij op te beuren. Dit is het einde niet. En zij bracht mij tot de tijgers van Meen. In grote woestijnen stonden zij. Kijkende om zich heen. En zij waren als de bakkerbomen. De leugenaars van Meen. 4. En zij kon tekenen, die omroepster van Meen. Zij had de octopuskroon en een slangenai, diep van binnen. En zedium was haar naam, als een bleke, oranje octopus, als een bakkerboom maakte zij faam. En zij stond daar en maakte elke ochtend een frisse duik in de woestijnzeeën van Meen, om haar vriend Matas, de waterplant, op te zoeken. En weet je wie in die toren wonen? De leeuwen van Meen. Zij schrijven daar de nachtverhalen over de nachtzeeën van Meen in hun nachtpaleizen Zij zijn de leugenaars van Meen. Met al hun verhalen, met hun pennen creëren zij de zeeën. Ja. Zelfs de toren waarin zij leven. Zij dan hebben Mesedium op de toren getekend, duikende in al hun verhalen. Als een omroepster is zij, al die leugenaars van Meen met al hun verhalen en al hun vreemde talen. Na de winter wordt het donker, het donkere seizoen, het nachtseizoen. met al hun nachtzeeën en nachtpaleizen. Meen, één. De lichten van Meen zijn aan. De ijslichten en de steenlichten. En ook de lichten van het oer. De leugenaars van Meen staan op de daken. Om hun verhalen in de nachten te verkondigen. Als het nachtseizoen is aangebroken. Dan zijn de verhalen de hele dag door. Dan hoeven de kinderen niet naar school. Maar hebben ze koor. De leugenaars van Meen. Zij lachen in de nacht. Zij laten de steden. Steeds smelten om nieuwe inkt te hebben. Zij dragen de octopus kroon en hebben een slangenij Diep van binnen, opstijgende tot de troon. Alles past in hun verhalen. Als over een brug in de lucht, een waterbrug. En rennen zij naar betere dagen. Er is dan zoveel over de bakkerbomen geschreven. De leeuwen van de Virgo-toren hebben hen gemaakt. Langs zeeën groeien zij. Diep in de woestijnen en de lichten van Meen maken hen vrij. De torenleeuwen van Meen, als een weduwe en een merel, ja, als een mus, is zij naar hen op zoek. Zij glijdt dan langs de daken en als een oude bezem gaat zij over straat. Dan komt zij langs de winkel van de eekhoorn die verbergt zijn chocola. Ik ben daar in dat huis boven die winkel geweest, ik heb hun kastjes. En spelletjes gezien. Hier komen de leugenaars tezamen. Die lichten van meen. Ik ben bij de koning van meen geweest. Maar hij wilde mij niet spreken. Hij was een oranje leugenaar. Zeer zacht waren zijn steken. Hij heeft de bakkerbomen gemaakt. Ja, een torenleeuw is hij. Een moeder van vele namen. En toen ik terugkwam, wilde hij me zien. Maar toen was ik al verdwenen. Hij kwam te laat. Was in de hel kwam ik hem tegen, en hier dan is het altijd te laat, waar slangen wonen, waar zij hun spelletje spelen en waar hun treintjes staan. Ja, hoog op de zolder daar is het al de baran van Meen, starende naar de sterren van links. Hier vallen de lichten altijd. Hier komen de torenleeuwen om chocolade voor hun vaderen te vragen, maar de eekhoorn zegt telkens nee, laat hen zelf die chocola maar spinnen. Ze hebben de mezedium, laat die het maar doen. En dan moet mezedium rennen, van de zee naar het land en terug. Als een sleutel van een vissenstaart, spint zij de dromen van de leeuwenkoningen. Zij is het spinnenwiel der leugenaars, twee. Zij is het spinnenwiel der leugenaars, als een vogel wordt zij, om chocolade te brengen, want de eekhoorns geven het niet. Zij hebben hun winkels wijd verspreid en verkopen vele dingen, maar chocola verkopen ze niet. Ik ben bij de keizer van Meen geweest, maar hij wilde mij niet spreken. Een leugenaar was het. En pas in de leugen kwam ik hem tegen. Het was een eekhoorn die al die leeuwen en hun torens had gemaakt. In den beginne schiep hij het. En hij wilde zijn chocola niet geven. Dat moest Mezelium zelf maar spinnen. Vele koningen heeft hij, die keizer. Zij moesten het chocola zelf maar zoeken. De lente werden ze niet. Na hun winter kwam de nacht. Waarin zij hun verhalen schreven over de nachtzeeën en hun paleizen. Nu willen ze dan een eekhoorn worden. Een eekhoorn van Meen. Volg die eekhoorn op zijn pad. Maar volgen kun je hem niet. Het chocola zal hij je niet geven. Je moet het zelf maar spinnen. Hier is het altijd te laat. Slangen worden hier geboren. En de treintjes van Aldebaran in Meen. Op hoge zolders en hoge tafels staan zij. Achter glas, met lange rails. zedium, de muis is zij. Zij draagt en is een raar kruis. Een spinnenwiel is zij om de steden te laten smelten. Nu kan zij borduren met de treintjes aan haar zij. Een raar kruis is zij, een spinnenwiel, waar slangen worden geboren, daar rijdt zij. Zij wordt van vis tot vogel en van vogel tot vis om in haar ketel chocolade te bereiden voor de octopuskroon. 3. De eekhoorns van Meen, de trots van een verleden zo wijd, hebben de chocola alleen om naar te kijken. De eekhoorns van Meen, de scheppers der leeuwen zijn zij. Met al hun leugens hebben zij hun tijd overwonnen. Nu zijn zij dan keizers, de keizers van Meen. De eekhoorns van Meen, met z'n allen staan ze sterk, om het chocolade te bewaren. De winkels hebben zij om zaken af te leiden tot de miseregenen van het bestaan lap salvania dan heeft brennen gezuiverd door de grote witte oorlog en de grote marazanta het brennen het domein van de witte gouden hand Een groot keizer is hij zo almachtig hij heeft de eekhoorns van meen overwonnen die leugenaars die treiteraars in het spel, de gouden witte hand. Ja, hij is de koning, schenkende de witte chocola overvloedig. Zo worden de bananen dan overvloedig geschonken door hem, en zij komen uit hun vele schillen, opdat zij die volgehouden hebben, hun zegels zien. En deze zegels zijn nieuwe postzegels om met de diepere bewoners van Main te communiceren. Nu dan. Is het tijd dat de heerschappij vallen in de hand van de wolvenmuggen? De leeuwen komt tot de eekhoornstoren. Hier zal de witte gouden hand regeren en zijn leeuwen zullen koning zijn. En dan zullen de wolvenmuggen alle macht overnemen, stap voor stap. De generaals, de oranje leugenaars zijn zij. Ja, Brennen en Meen zijn in hun handen en zij zullen daar hun toren en poort openzetten, op hoge koetsen zitten zij, als ze spot zijn zij, de wolfmuggen van meen, zij kunnen door de kleine gaten heen, de wolfmuggen van meen, zij hebben de gouden hand om zich heen, zij verkopen de postzegels op het stadhuis, op hoge koetsen zitten zij, zij dragen de zegels van bananen en van chocola, tot de kleuren van drop komen zij, in de bakkerbomen zullen zij brouwen, de nieuwe melk en sappen, alle karzuiken zitten op de daken en breken vrij. Ja, wolfsmuggen zijn zij nu vrijgekomen. En ook de putsen komen vrij in de karazuur. Op de stroozalk vallen zij om ook hen te bevrijden. Oranje leugenaars zijn het. Het fruit ligt in hoge handen. De zegels vangen zij op om gordijnen te openen, te laten dalen en op te hijsen. Zij kennen alle namen. 4. Een nieuwe orde stichten zij, verhalen schrijven zij, die leugenaars van Meen. Heb je hun sterrenkaarten gezien en de landenkaarten van Meen? Grijp dan niet naar wat brandt, maar doe het met de gouden hand. De gouden hand zal het overnemen, de heerschappij over Meen, om de laatste bruggen te openen. Als Abraham Lincoln zal hij zijn. Al die presidenten van Amerika waren maar wat leugenaars van Maine, machines van Las Vegas. Zij sliepen allemaal met Amy. Een nieuwe orde stichten zij. Als het nieuwe Amerika van Maine. Zij zuiveren de Indianen van Maine veelvuldig. Van een oude Indiaanse secte zijn zij. Een vreemde cultus is het, die oranje leugenaars, met hun opperhoofden, de wolvenmuggen. Aan hoge snelwegen staan zij om het verkeer te misleiden. Vreemde zegelen drukken zij op hen, omdat zij met de ouden kunnen spreken. Een vreemde cultus is het, die wolfsmuggen. Zij laten de gordijnen dalen en trekken hen weer op, om zielen door de woestijnen van Maine te leiden. Waar gaat dat heen? Tot het California van Maine. Een vreemde octopus staat daar, terwijl de mesedium staat in washington en het slange ei stijgt vanuit arabië alles in meen in een meen arabische woestijn daar groeien de vruchten tot california stijgen zij waar de ketel wordt geroerd in boston vallen zij allen in slaap het zilver leidt hen tot california langs paarse gordijnen daar zullen zij verdwijnen in de ketel gaan zij via het spinnenwiel in washington een vreemde veegasmachine. In Bagdad worden de vruchten gestolen om in Spanje te worden bedrogen. Door oranje leugenaars. Een vreemde veegasmachine. Op hoge wegen staan zij, de wolfsmuggen. Om hen tot rails, treinen en slangen te maken. Tot racecars. Op de hoge daken. Tot oude chocolade worden zij. Nooit! Zal ik er meer op kloppen? Zij zijn de oranje leugenaars. Wolfsmuggen hebben zij als hun vaderen. Over Judas hebben ze gelogen en Jezus Judas gezicht dragen zij. Maar het is gewoon een masker. Vuile leugenaars zijn zij. Vuile leugenaars, jullie zullen mij niet meer flessen. Over Judas hebben jullie gelogen. Vreemde vegasmachines zijn jullie. Met vreemde ogen en vreemde verhalen. Om de massa's te flessen tot vruchtwater. Gemene lelies zijn jullie. Wolfsmuggen. Tot de bejaardenhuizen om tot de oude vandaag te praten. Op mijn kop werd het zegel gedrukt. Ik werd van hier naar daar gedrukt. Met een ezelshorloge raakte ik op de vlucht. Tot een zebrahorloge kwam ik op een zebraboot. Tussen nog meer van die oranje leugenaars. O oh, wat ben ik bedrogen? Ik ging van leugen tot leugen. Wolfsmuggen, het spijt me, maar hier stopt de reis. Over Judas hebben jullie gelogen. Laat me nu jullie papieren zien en jullie atlassen en breng me tot de gouden hand. Jullie leider is hij, de leugen der leugens. En ik vond een gouden leugen, stekende zacht, zo zacht, als een bakkenboom werd ik, totdat ik zelf ook een wolfsmug was. In welk leger zal ik nu dienen? Van leugen tot leugen reizen wij. Waarvoor vechten wij en wat bevechten wij? In de leugen wordt alles onduidelijk. Wolfsmuggen, het spijt me. Maar hier stopt de reis. Of Judas hebben jullie gelogen. Ben ik dan nu in jullie masker opgesloten? Alleen de nog grotere leugenaar zal aan jullie ontkomen. Ik schreeuw het uit tot de leeuwentee, de leugentee, die de advocaten drinken. Hoe moeten we de crimineel bevrijden? Voor een gerechtshof van leugenaars sta ik. De grootste leugen zal winnen, o bakkerboom. Steek mij diep en maak mij dronken van de leugen. Want tussen zulke leugenaars red ik het niet. O bakkerboom, autistische draak, draak van meen. Ik kom tot uw leugentee, uw leugentee. Uw leeuwentee. De wolfsmuggen zitten achter mij aan. Op hoge snelwegen staan zij, drukkende de zegels op al mijn raceauto's en treinen. Tussen wolfsmuggen sta ik, als tussen zwarte flessen. Help mij, oranje leugenaars. Leugenaars van Meen, omroepses der tekenfilmen, neem mij mee tot het geheim der bakkerbomen. Die leugenwaterval, bij de bronnen der leugens, vulde ik mijn flessen voor een nieuw carnaval. En ik viel in slaap in Brennen, en ik viel in slaap in Meen, een diepe slaap der bakkerbomen. Waar brengt het mij heen? Ze steken hier zo zacht, zo zacht, ik word er dronken van. En weer greep ik mijn ezelshorloge en ik kwam tot de diepere zeeën van Meen en tot de oceanen. Hier zwommen de zeven zeeënbeesten en een bleke oranje octopus nam mij mee. Tot de octopussen van Meen bracht zij mij, tot de grotere leugens, de leugens der lach. Maar het werd steeds serieuzer en saaier, totdat ik een groot licht zag. Zij dan was de koningin der oranje leugenaars en bewaakte de grotere leugens, de leugens der lach, die alles serieuzer en saaier maakten. En zij droeg de ster van meen tot het graf, waar zij chocola oogste. En ze gaf mij chocola, maar ik at het niet op. Het is alleen goed om naar te kijken. En ook bracht zij mij tot een andere ster, waar zij drop verbouwde, maar van een drop at ik ook niet. Het was slechts om naar te kijken en zij stak mij met zachte leugens en ik lachte maar werd steeds serieuzer en saaier en zij haalde een wespenoog uit mij en gaf mij het oog van Meen en het oog van Meen gaf mij grote visioenen en ik kwam tot een eiland in de zee. Stekende vissen hieromheen, maar zij staken slechts in zachtheid om de visioenen te laten groeien. En ik kwam in een vreemd, zacht stekende schelp en zachte stemmen omringden mij en zij brachten de lach in mij, maar ik werd serieuzer en saaier, en ik kwam tot een plaats waar het eeuwige lijden en het grootste lijden twee staven waren en een rails vormden en de dood breed hen, en zij die in hem waren, waren vrij, en ziet dan, deze staven, deze rails. Was geheel van chocola. De dood dan heeft het lijden omgevormd. Daar op het toppunt en zo was dan de chocolade dood als een stier en een bison in Spanje. Troostende hen die luisterden naar het grote leugenwoord, want in de leugen is de grootste troost. En de trein was geheel van drop, want het lijden had de dood omgevormd. Xeem, leugenboek 1. Waar de Maya-markten zijn en de Maya-winkelstraten, waar een speelgoedwinkel staat, zoveel verdiepingen waar oude boeken te koop zijn, dagboeken met vreemde messen en vreemde speren gestoken in een gordelband. Waar het strakke speelgoed staat, een vallende hand, Totdat het verleden opengaat, Waar de maya-markten staan, Waar vreemde beelden, die je kunt kopen, op de loop gaan, Waar de maya-markten zijn, waar de maya-hekserijen Tot een eeuw gelichten ingaan, Waar vreemde skeletten staan, Vreemde botten, waar melk uitdruipt zo zacht, Die botten zijn het geworden, door een lange, lange nacht, waarin de lelievelden de pauwenmelk stroomt, waar de bottenmelk droomt. Het is verleden tijd, waar de Maya-markten zijn, de vreemde spelen, waar de Maya-markten zijn. Hoe kun je je hier nu vervelen? In hoge winkels, in hoge torens, daar wonen vreemde wezens als skeletten met druipende botten. Waar het melkmetaal uit voortglijdt. en als steekse gevallen engel, stichtte hier. Het reformatorische hout in hokken probeerde hij hen te proppen. Nu speelt hij muziek. Hij is de held. In zeven talen spreekt Hij hen aan. De dromen duren lang hier totdat het benauwd. Dan komen zij de Maya's om hen vrij te maken. In zeven talen spreekt Hij hen aan, totdat de hand weer valt en wij stromen door het land. Als afgewezen rivieren om tot de Maya's te gaan. 2 Waar de blauwgezichten gezichten lopen, waar de groengezichten gezichten dromen. Het is nu geen tijd voor paradepaarden. Wij lopen te dromen voor de haarden. Wij zijn tegelijkertijd één in wezen. Heldenvuur is duur. Laat ons getrouw wezen tot de vloer. Waar Mercedes' en bloeien. Kom nu hier. En breng mij waterplezier. Door de grotten regent het. Het druipt. Het is Maya tijd. En die Azteken, verdreven door de Inca's. laat op de dag. Je mag niet horen hoe zij een eind maken aan de dag. Ik heb het 24 vrouwen verteld. Zij nemen mij nu als een held. Maar ik, ik ben te laat. Ik hoor hem steeds nog praten over een verleden dag. Een Maya-markt, een tennisbal, een lege lading. Op weg... Naar het grote carnaval. Het is carnaval vandaag. Soldaten staan paraat om een eind te maken aan machines, een eind te maken aan hoge dromen, een eind te maken aan kabaal. Ik denk dat ik jullie ga verlaten. Ik denk dat ik overspring tot een ander carnaval. Want het is carnaval vandaag. Waarom zou ik voor jullie kiezen? Een ander kostuum staat maar beter vandaag. Wortels op het vuur. Kannibalen maken alles duur. Het is verleden tijd en ik heb geen spijt. Ik maak een overuur voor dit gedoe. Waar de blauwgezichten lopen, waar de groengezichten verder gaan. maya hekserij leugenboek. Maya-goden aan het woord. Kom een stapje verder en ga een eindje verder wegstaan. Tot de paradox ben je gekomen, ook om daar los te breken. Zo spreekt Nakon, God van de Oorlog. Wegen, Gij staat op wegen, want Gij moet verder gaan. Wolken, Gij staat op wolken, want Gij moet opstijgen tot een nieuwe naam. Spreek in die andere talen, de leugen is zo oud. Ja, verlies die talen en zuiver hen als goud tot het schrift van de maya bent gij gekomen zo spreekt a kunkan god van oorlog gij moet spreken spreken in die nieuwe taal opent uw mond en ik zal hem vullen gij moet lopen lopen over die nieuwe baan. Ik geef een zet en ben je tot steun. Gij moet ademen, diep ademen, want ik sta hier en geef het jou. Een nieuw verhaal, een nieuwe levenservaring. Kom dichtbij en ga verder af. De paradox spreekt en gij moet eraan ontkomen. Zo spreekt Itsamna, God van de lucht en de hemelen. Hier sta ik dan op een nieuw verhaal, op een nieuwe rug, de zielen gesplitst. Gij kunt twee dingen doen, maar strek u uit tot het derde. Gij dan hebt meerdere koppen, zoals de zeven dood. Wenkt mij. Opdat ik tot u zal komen en spreken. Ik heb u veel te zeggen, maar ook raadselen heb ik gegeven. Zo spreekt Maya Huel, godin van de drank. Ik heb u laten drinken, en in het dode rijk laten dalen. Ik heb u de thee gegeven. En gij bent. Tot de dal der dorre doodsbeenderen gegaan, om de botten te melken, en nu in uw melk te gaan. Ja, gevoed heb ik u door de borsten der duisternis, en gij hebt uzelf gevoed. Ik ben meer waarde dan het licht, ik ben de duisternis die het ware licht draagt. Kom tot mijn tempelen en boeken, lees hen in de duisternis, en word verlicht. Verlichten zal ik uw zielen op de trap. Zo spreekt Jaluk, opperhoofd der goden van Bliksem. Ik zal u genezen onder mijn vleugelen en u nieuwe namen geven. Ik zal u uw delen tonen, die zo vervrongen zijn. En in elkaar vergroeid. Ja, gij had gruwelen gezien. En gij had gruwelen verkondigd. Maar dit is een dag van bevrijding. Ik geef u soldaten. En ik geef u carnaval. Gij moet lachen en vrolijk zijn. Want ik heb uw lijden weggenomen. Ik heb u rust gegeven. Een eeuw gerust. Kom en laten wij elkaar vinden. Mijn bliksem is rein en voedend als melk. Uit het dorre dal kom ik en stijg op tot u, om samen uit de put te stijgen en te komen tot het nu. Zo spreekt Ahau Kamahes, God van medicijnen. Ik breng u het Arens medicijn. En het pantermedicijn. Ik heb u verteld. Over bomen en struiken. En hun geneeskrachtige werkingen. Ik heb u geleid tot de geblokte ramen. En de geblokte visioenen. Gij zijt vrij. Ik heb u gehaald tot het Dodenrijk. Waarin gij nieuw leven hebt verkregen. En gij groeit nu. Als een kersenplant. Ik heb mijn handen op u gelegd om genezing te schenken aan de getrouwen. Vertrouw op mij, opdat ik u verder leid. Mijn energie stroomt door uw lichaam, om uw zielen aan te raken en uw geest te zuiveren. Ik ben met u, op alle treden van uw pad. Ik sta voor u en achter u, met verlichting, als de lantaarn. Ja, ik zuiver uw pad. Ik breng het tot volwassenheid en volkomenheid. Ik toon u de glimlach van het verhaal en luid u door de gordijnen tot nieuwe machines. Ja, lichtmachines zijn zij. Tot de rechtvaardigen gebracht. Zo spreekt Kit Bollon, Tum. God van medicijnen, ik breng u genezing der raven en ik schenk u de toegang tot eeuwige velden. Ik beweeg uw armen en benen en geef u gevoel. Ik genees uw gevoel en breng rust en diepe vrede in uw botten. Ook breng ik zachtheid binnen, omdat het stromen als de bottenmelk. Ik breng boodschappen van verleden tijden naar boven en ziet... Zij borrelen en dragen genezing, wijsheid en kracht voor al hen die geloven en waardig spreken op het rechte pad. Zo spreekt Tsul Takai. God van bergen en dalen, ik stel een nieuw Maya-pantheon op met meerdere goden. Ik spreek tot de bergen en de heuvelen en zaad. Dalen op en neer tot nieuw gewas. Een nieuwe schepping zal komen, geheel nieuw. En ook de goden worden herschapen. De duidelijke zin van het woord zal hersteld worden. En de taal, ik zal integreren. En het oer zevenvuldig, zij aan zij, met armoe, telkens naar boven laten drijven. Tot armoe gezonden zijn wij verbonden. Akukak God van oorlog Mijn woorden zijn kracht en wijsheid Als het rode dat van de heuvelen druipt Mijn naam is Rodi Amel Als het wachtwoord der hemelen Ik ben opgerezen om mijn woorden te spuwen en te zeggen Amel komt gauw Ik ben de Rodi Arninpas en de Rodi Zeterel. Ik kom weer. Ik voer oorlog in gerechtigheid en in wijsheid. Opdat de nieuwe wereld vorm krijgt. En het Oude zal vergaan. Om plaats te maken voor het Oer. Het Arme is bij me. En is gezuiverd. Zevenvuldig. Akukak. Zal daden opstellen. tot de hemelen. Te komen, stap voor stap. Akukak brengt het rode tot de bergen en de rivieren, en de heilige dans tot de winden, om het land te zuiveren. In de rust en stilte ligt de hoop en de genezing voor het nieuwe seizoen. Een oerstem ben ik, om licht der aarde te verspreiden. Ik heb de zaadspatel tegen de grond gezet. Om de aarde te bevruchten. Gij dan zult kersenplanten voortbrengen. En het rode der aarde. Het vuile rode van diep onder de grond. En het rode ijs. Hier dan liggen de oerhelden opgeborgen. Wachtende op de grote dag. Van Apuk, koning van de dood. Uit zijn graf herrezen. De dood ligt dan onder zijn voeten. En hij heeft het leven in zijn fles. De verzoening van Bucuet en Bastet, Bucuet, vooroude godin der kipkaas, die door haar zoon de wereld schiep, met alles wat erop was, zij dan is het diepe van Bastet, zij dan is de morgenstond in haar hart. Ja, vriendinnen, zijn zij. En door deze woorden verzoend. Zij was het dan die sprak: Laat dan de kinderen los, want gij kunt ze niet dragen. Bouw dan de brug, opdat zij eens kunnen volgen en zij niet vergaan. Zij leidde tot de rode kap en de verbreking der dobbelsteen. Zo is dan het pad. Van Bucue, een heilig pad, door het hart van Bastet. Ja, haar geest is zij. Spreek dan, Bastet, want zij is uw stem. Reis op uit de wildernis en kleef aan de rotsen, opdat gij het pad zult zien achter de berg, het groene pad. Zo is dan haar boodschap vol met raadselen. Ja, uit haar hand dan kwamen de Maritza, zij die de warme tekens droeg, en Edsa, Zij gaf u de twee vleugelen om tot de genezing te vliegen. Verlies daarom bewustzijn in haar aanwezigheid, opdat zij u een nieuw land geven. Ja, nieuw laag bewustzijn zal als een golf over u komen, en gij zult vliegen als de vogels tot de steden van het oer. zij heeft uw gebroken hart geheeld en de boze lichten verbroken door de lichten der duisternis ja de lichten van het oer zijn diep in haar ook heeft zij uw geest getekend met haar ijslichten en in u de bloemen laten uitspruiten de ontferming over kokkypilli zo is dan de Aztekenhekserij ondergebracht, daar de God der bloemen, Xochipilli, zich heeft getoond. Hij dan is als het dansend skelet dat de vuren kan bezweren. Zo is dan Xochipilli in veiligheid en ook Bucue en Bastet. En zich over hem ontfermt, en hij heeft hen het bloemenvuur geschonken. En toen hij sprak, sprak hij met de stem van ijs, en de ijslichten kwamen om hem heen, om hem op te vangen en hem te beschermen tegen de boze vrouw. Zo is dan Xokipilli het geheimenis der Asteken. Ook heeft Apuk zich over Xokipilli ontfermt, en hem een plaats gegeven onder de Maya's. En hij heeft voor hem gefloten en de bedreiging van zijn leven weggenomen. Daarom is er grote eer en dank aan Apoek, die ook zijn uil gezonden heeft om Xokipili veilig door de duisternissen van Xibalba en Midnal te dragen. En ziet dan, de goden geven hem doorgang, daar Apoek hen heeft betoverd. En hij heeft hem bekleed met graven, zowel. Van genezing als zachtheid, en door zachte stiltes en zacht dwalende woorden, heeft hij hem binnengenomen tot zijn troonzaal. Hier dan hebben de zeventig ezels van Apoek zich over hem ontfermd. Hij heeft dan zijn tonen zacht gemaakt. Kent gij dan de geheimenissen der fluiten van Apoek? Komt nader. De woorden der uilen laten hem binnen in de kamers der troon, daar waar het heet is. Apuk heeft zijn doden opgeroepen en hen verteld over Xokipili. Schilden weven zij voor hem. Xokipili dan is het geheimnis van het ijs en in hem begint het ijs te branden. Ja, hoge woorden spreekt hij door het brandende ijs en brengt ze tot zijn moederen en Bukue en zijn vader Apuk. Zo zal hij ook tot de koeien en stieren van Apuk gaan en eer ontvangen. Xokipili dan is de oerwijsheid en de weg tot de extase en het lage bewustzijn, waardoor de vogels vliegen. Ja, vleugelen heeft hij u gegeven, zoals zijn moeder Bukue deed. Vol lof zijn zij allen over Xochipilli in het Dode Rijk en het Helle Rijk en zijn leugens zijn als raadselen der waarheid. Hij dan steekt zijn leugens aan om ze in het hart van zijn moederen te schieten, opdat zij in zwijm geraken. Zijn moederen dan aanbidden zijn leugens en zijn er intens verrukt over en zijn vaderen volgen zijn leugens na. Zij dan wekken hem op tot Piltzintli. De duikende God. De zeven Maya-verlichtingen. Zo zijn er dan de zeven Maya-verlichtingen. Gij dan bent door een tijd heen gegaan van slavernij, van machteloosheid en gevangenschap, waarbij gij botste tegen muren die u de weg versperden, en waarbij gij vastzat zat aan elastieken. Gij moest de andere wang toekeren en de tweede mijl gaan. Opdat gij van de dubbele beker zou drinken. Zo is dan de eerste verlichting de pikkende kippen en vogelachtigen, waarbij het grote tot het kleine kwam, en daardoor zichzelf stak. Zo is dan de tweede verlichting de illusie der blonde vrouwen, die als het zachte zijn en de lucht, waarin de mannen met schuld vallen. Zo is dan de derde verlichting de illusie. Der wilde katten, die zijn als het hete, door de liefdeslust der snelvoetige gehoornden opgewekt. Ziet dan, zij worden door hun eigen liefdeslust achterna gezeten en zij hebben het ijs vergeten. Zo dient gij dan alle zeven Maya-verlichtingen te kennen.